10 februari 2016. En we zijn in het huis van professor Emery van Donzel om met hem te praten over zijn onderzoek naar Saïda Salme, die later Emily Rutte is gaan heten, en haar zoon Rudolf Said Rutte. Mijn naam is Anita Keizers, ik ben bibliothecaris van de NINO. En Deborah Gianesi doet de opname. We zijn geïnteresseerd in de bibliotheek en de geschiedenis daarvan. En professor Van Donzel die is zo vriendelijk om ons te vertellen over zijn onderzoek en hoe hij ertoe gekomen is. Ja? Ja, ik voel me vereerd dat ik dit mag doen. Het roept natuurlijk allerlei delen op uit het verleden. Ik ga niet dat hele verleden vertellen, dat heeft geen zin. Maar het idee om mij met die bibliotheek en vooral met de figuur van de prinses bezig te houden, dat was eigenlijk een beetje tegendraads, als je wil. De toenmalige studie van het Arabisch, dat was moeilijke teksten lezen, en hoe moeilijker de tekst en hoe beter je daaruit kon komen, des te beter student was je. Kunt u, voordat we beginnen over Rudolf, kunt u iets vertellen over Saïda Salme, wat u heeft ontdekt over haar tijdens uw onderzoek en wat u heeft gebruikt in het boek? Ze is geboren in 1844 in Zanzibar. En haar man, dus de vader van Rudolf, die was geboren in 1839, dus een jaar of 5 ouder dan zij. En Rudolf Said Rutte, Heinrich Said Rutte, de vader van Rudolf, die kwam in Zanzibar in 1859 rond die tijd, dus een jaar of 20, in dienst van een handelsfirma uit Hamburg. Dat staat ook in de bibliotheek van Rutte, geloof ik. Een Fransman. En die heeft foto's laten afdrukken over wat wij dan zouden noemen het hof van de sultan. Ja. Het was niet meer als een grote boerderij. Ik kan het niet anders zien, ik heb het naderaan bezocht. En toen was het nog eigenlijk een boerderij. Dus geen paleis uit 1001 nacht. Je voelt dat brieven helemaal niet, leek er niet op. Ja. Maar het was dat zelf, het echte leven natuurlijk, het leven van die mensen. Ja. Toen is zij naar de stad verhuisd. En in die stad, in Zanzibar stad dus, daar betrok ze een huis tegenover het huis van, de goden hebben het zo gewild waarschijnlijk, van Heinrich. En dat huis van haar, dat was iets hoger dan dat van hem. En die foto die ligt ook in de bibliotheek. Dan zie je een muur met tralies ervoor. En vandaar kon je dan kijken naar de overkant. Ja, dat overkant, dat was misschien 3-4 stappen. Heel nauwe straatjes allemaal. Maar die zagen elkaar dus regelmatig. De prinses die daar woonde en Heinrich. Ze heeft daar wel iets verteld over die periode, over die reis van Zanzibar naar Aden, in die zin dat ze zegt, ik leerde het christendom kennen op de reis van Zanzibar naar Aden. Ja, dat was natuurlijk de Rijnse flauwekul. Op een Engels oorlogsschip van Engelse matrozen het christendom leren in 5 dagen tijd. Dat is toch kwatsch? Dat betekent toch helemaal niks? Maar ze schrijft het op en ja, ik neem aan dat men dat in het Westen wel min of meer geaccepteerd heeft. Ja. Want wie kon dat controleren? Wie wist hoe lang men daarover deed? Ja. Maar het is een kippeneentje. Ja. Heinrich Rutte en prinses Salme, die vestigen zich dan in Hamburg. Er worden nog 3 kinderen geboren. Tony, de oudste, en dan Rudolf en tenslotte Rosalie. En Rosalie wordt geboren een paar maanden voordat haar vader dat dodelijk ongeluk heeft in Hamburg
met een paardentrom. Ja. Dus in 1893, toen was je dus 14 jaar, naar de kadettenanstalt in Bensberg, geloof ik dat het heet, ja, bij Keulen toegelaten werd. Dat was door bemiddeling van de keizer zelf. Keizer Wilhelm I nog. Maar ik denk gedwongen door de situatie dat de prinses op zoek ging, op bezoek was geweest, naar een anstalt, zoals dat heet in het Duits, om ja, niet van haar zoon af te zijn, maar dat zijn opvoeding en zijn studie uiteraard en alles wat erbij komt, dat dat niet meer ten haren lasten zou zijn, want ze was echt aan de armoede toe. Heb ik er vorige week iets over gezegd. En ik heb ook de naam van baronie, baronin, zeggen de Duitsers dan, van Tettau, die een zoon had aan het keizerlijk hof. En die heeft ongetwijfeld natuurlijk over de prinses en haar kinderen eventueel gepraat op de, aan dat hof. En de moeder van keizer Wilhelm II, dus de vrouw van, de, ja, van Wilhelm I, die toen in Versailles tot keizer is gekroond van Duitsland, met dat beroemde schilderij van de kloof van David, waar ook Bismarck zo trots staat, want dat was het zijn prestatie, plus het, de nederlaag van de Fransen in, bij Sedan. Dat was het begin van die Wilhelminische periode, zoals dat heet, en de opkomst van het militarisme in Duitsland. Die monumentale bibliotheek staat, dat is een rijke inhoud aan boeken over, en dat zou misschien ook nog wel een punt zijn, maar misschien ben je er al mee bezig, boeken die, laat ik zeggen, na 1906 nog zijn aangeschaft, of die een datum dragen van na 1906. Dat zou dus betekenen dat hij die boeken heeft gekocht toen hij in Egypte weg was en eigenlijk als een vrij burger eerst nog in Engeland en naderhand in Zwitserland. De stichting, zei het Ruud, Bibliotheek Stiftung heet het dan in het Duits, daar hebben we nog ter plakkaat. Ja, die van 37. Ja, in 1937, dat was na de dood van Snoep. Maar in 1926, toen is dat Oosters Instituut opgericht. Ja, met geld wat Snoep kreeg van zijn collega's en vrienden. Ja. Toen hij met emeritaat ging in Leiden, als hoogleraar. Ja. En alles wat bij die bibliotheek hoort, onder andere dus die foto's en brieven. En alles eigenlijk wat de bibliotheek onder Seuters daar direct of indirect mee te maken heeft, dat hoort ook bij die bibliotheek. Zoals de foto's en de schilderijen. Voilà, alles. De verhuizing van de kast, want het is een hele verhuizing natuurlijk geweest ook om die kast uit jouw kamer Naar boven te zetten. Moest die kast uit elkaar gehaald worden? Jazeker, dat heeft onze goede vriend... die was huismeester daar van dat gebouw. En daar kon ik het goed mee vinden en hij met mij. En toen heb ik gevraagd, ben je in staat om dat ding te ontmantelen en naar boven te brengen? Want mijn jongste dochter, Nathalie, die heeft toen ook geholpen om die boeken naar boven te brengen. Ja, het is allemaal, we hadden ook geen geld op het instituut om dat allemaal te laten verhuizen. Ja. Dat doen we zelf wel. Ja. Dus iedereen deed mee, ik deed mee, mijn dochter deed mee. Ja. Mevrouw de Beur zit mee. Ja.